Provincie aast op grond om er natuur van te maken. Tientallen Zeeuwen werken al mee. We zien dat het nodig is. Natuur is eigenlijk overal bedreigd. En wij kunnen dan op misschien kleine schaal, maar kunnen we toch iets bijdragen. En verder in deze uitzending. Zwembad sluit in de kerstvakantie. En de politie moet nog even geduld hebben. Goedenavond. Door landelijke natuurafspraken moet de provincie Zeeland in 2027 ruim 1800 hectare grond omgezet hebben in natuur. Dat zijn 2700 voetbalvelden. De provincie heeft dat zelf niet in bezit, dus is de hulp ingeroepen van particulieren. Die kunnen in ruil voor subsidie en hulp hun grond beschikbaar stellen om er natuur van te maken. En tientallen Zeeuwen hebben dat al gedaan. Dit is landgoed Zeeduin in Oostkapelle. Het meet zo'n 100 hectare, dat is 1 vierkante kilometer groot. Zo vanuit de lucht lijkt het niet meer dan een postzegel vol met bomen, planten en struiken. Toch is het veel meer dan dat. Al 160 jaar is het landgoed in familiebezit. Jan Kees Landsheer is de 5e generatie die op het landgoed past. Hij was het die samen met zijn familie overstag gingen om officieel particulier natuurbeheerder te worden. Door de hele methodiek van certificering zorgt ervoor dat je er meer in verdiept. Je hebt ook duidelijke doelen die vastgelegd zijn in beheertype. En in samenwerking met de provincie is er ook subsidie beschikbaar, waardoor je een aantal dingen ook kan uitvoeren. En het geeft ongelooflijk veel voldoening dat wij dat voort kunnen zetten. En we hebben ook heel veel vertrouwen in dat de komende generaties dat in stand kunnen houden. En dat gaat verder dan alleen het bijhouden en snoeien van takken. Zo hebben ze op het landgoed tussen weilanden die aan boeren worden verpacht zogeheten walgerse heggen aangelegd. Je krijgt daar dus broedgelegenheid voor vogels, je krijgt insecten die daar een goed heenkomen vinden. En ook het Walgerse landschap voor de inundatie was een heggenlandschap. Dus ook landschappelijk is het een enorme verrijking als je die heggen weer waar het kan terugbrengt. En dat is misschien een voorbeeld van natuur inclusieve landbouw. De landbouw kan doorgaan, maar met een relatief kleine inspanning bereik je veel natuurbeheer. Het is een van de doelen die de familie samen met de provincie heeft gesteld. Volgens gedeputeerde Anita Pijpelink is die samenwerking belangrijk. Ik vind het essentieel. We hebben alle hectares die aangeboden worden om te zetten in natuur, die hebben we gewoon nodig. Ook omdat we wat robuustere natuurgebieden willen. Dus we willen niet allemaal kleine snippertjes, maar het liefst zoveel mogelijk wat grotere gebieden. Daar spelen deze particuliere grondeigenaren een cruciale rol in de verbinding. Als een puzzelstukje zou je kunnen zeggen. En daar is Jan Kees Landsheer er dus één van. Hij snapt naar eigen zeggen goed waarom de provincie zo blij is met de particuliere natuurbeheerders. We zien dat het nodig is. Natuur is eigenlijk overal, zeker in Nederland, bedreigd. En wij kunnen dan op misschien kleine schaal, maar kunnen we toch iets bijdragen. De provincie is al een eind op weg. Van de 1800 moet nog 500 hectare grond gevonden worden om natuur van te maken. En vandaag is er een plan van aanpak gestuurd richting provinciale staten, met daarin ideeën om nog meer grondeigenaren enthousiast te maken. 2 huisartsen in Vlissingen zijn door het Medisch Tuchtcollege op de vingers getikt na de dood van een gehandicapte jongen. De ene huisarts krijgt een waarschuwing, de ander is berispt. Dat laatste blijft 5 jaar staan en kan een negatieve invloed hebben op de reputatie van de arts. De zaak draait om de 13-jarige Emanuel. Volgens het Tuchtcollege stelden de huisartsen een verkeerde diagnose en waren ze onzorgvuldig. Even dobberen tijdens de kerstvakantie in zwembad De Eenhoorn in Oostburg. Dat kan niet. De hoge energiekosten en het uitblijven van duidelijkheid over steunmaatregelen zorgen ervoor dat het zwembad de komende 2 weken dicht gaat. De kosten zijn veel en veel te hoog. Ik bedoel, hij geeft 2,5 ton extra nu uit aan de energie. En dat is gewoon, dat hebben we niet op begroot. Daar kun je ook niet de prijzen op baseren. Je kunt die kaartjes, die zou je dan 4 keer zo hoog moeten prijzen. Dat is allemaal niet doenbaar. Er is bewust gekozen voor de vakantie omdat kinderen dan geen zwemles hebben. Eigenlijk is Vlissingen de eerste stad die zich ten tijde van de 80-jarige oorlog echt zelf heeft bevrijd en niet Den Briel.
Dat feit staat centraal in een nieuwe documentaire over het Vlissingse verzet tegen de Spanjaarden 450 jaar geleden. Dit jaar werd het verzet op verschillende manieren herdacht, onder meer met deze documentaire die vanmiddag in première ging. Het is heel simpel dat er een documentaire over moest komen, want die was er namelijk nog niet. Ik vind het altijd fijn als er aandacht aan geschiedenis wordt geschonken natuurlijk, maar dit is voor Vlissingen wel een hele belangrijke datum. Hè. Vlissingers waren altijd natuurlijk al, en zijn dat nog een beetje, recalcitrante mensen, oproerig enzovoorts. En dat was toen zeker zo. En die lieten zich niet alles gezeggen en die kwakten dus de bezetter eruit. Nou, dat is toch wel heel bijzonder. De documentaire is binnenkort voor iedereen te bekijken via internet. De beste aankomende timmerlieden en installateurs zijn deze week in Goes voor de kwalificatiewedstrijden voor de Skills Heroes. Een competitie voor mbo-studenten om te laten zien wie de beste vakman of vakvrouw is. 25 studenten uit het hele land strijden hier om een plek op het NK. Dat is eind maart in Amsterdam. Van Scalda zelf doen er 2 studenten mee. Het doorzettingsvermogen misschien, toch rust in mijn werk blijven houden en niet snel afgeleid worden. Lukt het allemaal? Het loopt voorspoedig. Hopen als de rest van de dag zo doorgaat. En ja, kijken wat we ervan te maken kunnen. Dan op naar het NK in Amsterdam. Daar gaan we ons best voor doen. Al 1,5 jaar wordt er gebouwd aan het nieuwe politiebureau aan de rand van Middelburg. Eigenlijk zou het korps rond deze tijd verhuizen, maar dat is inmiddels al een paar keer uitgesteld. En nu weer. Eind volgend jaar kunnen ze er pas in. Ik praat erover verder met Mercy Kamermans. Ja, waarom duurt dat zo lang? Ja, er zijn verschillende oorzaken voor. Zo zijn er personeelstekorten in de bouw. Dan heb je ook nog de oorlog in Oekraïne en bouwmaterialen die nauwelijks te verkrijgen zijn of ontzettend duur. Ja, dat leidt allemaal tot vertraging. Ja, maar de politiebureaus die er nu zijn in Middelburg, die zijn al verkocht. Ja, dat klopt. Maar dat leidt niet tot problemen, want ze mogen daar zo lang blijven zitten als dat het nieuwe gebouw klaar is. Ja. En die nieuwbouw, mensen denken dat vaak. Hè? Was dat nou echt nodig? Konden ze niet gewoon die oude panden opknappen? Ja, ik kan me dat wel voorstellen. Als je zo aan de buitenkant kijkt, denk je, nou, best een mooi gebouw. Maar als je binnen gaat kijken, ja, dan zie je toch wel dat er echt een en ander zou moeten gebeuren. We hebben een rondleiding gehad in het oudste politiebureau van Middelburg achter de Houttuinen. Dit is allemaal niet meer in gebruik. Dit zijn de cellen die vroeger gebruikt werden, voordat we torentijd hadden. Ja, als je even voor kan stellen, hier stond een muurtje, was een wc'tje achter. Hier zat een stenen bed met zo'n matras erin. En hier was dan een soort zitje aan de muur. Er waren ook mensen die af en toe de kind kwamen brengen. En die vroegen of de kind eventjes een paar minuten in de cel mocht zitten. En dat deden we dan nog wel eens een keer als moeders erbij was. En ja, het is gewoon nostalgie wat we veel meegemaakt hebben, zeg maar. Nou, dit is dan de begaande grond. Dit was vroeger de hele grote hal waar de mensen konden zitten, 24 uur per dag binnenkomen op het bureau. Die loopt helemaal tot daar. Je kan het zien aan deze muur. Hier zat een kunstwerk in. Kom er even binnen. Die gemaakt is. Dit was de buitenkant van de hal. Hier waren de mensen. En dit is een zicht van Middelburg van bovenaf. Het is heel mooi. En je kan het zien. Het is van 1969. Is gedateerd. En het is jammer dat het allemaal weggaat. Nou, dit is tegenwoordig onze briefingsruimte. Hier worden de briefingen 3 keer per dag gegeven. Vroeger was dit onze kantine. Waar je kon eten, drinken. En er werden ook feesten gegeven. Voor partijtjes en collega's die met elkaar wat leuks wouden doen. Dat mocht nog allemaal op het bureau doen. En dat was gezellig. Is het een praktisch gebouw? Nee, lange na niet. Nee, het is gebouwd in 68. En ja, het is eigenlijk wel tijd dat de politie hier weggaat. Terwijl het wel aan mijn hart zou gaan. Want ja, ik heb hier heel lang gewerkt. Ik ben 84, dus ja, reken maar uit. Wat hoopt u dat het wordt? In mijn hart denk ik misschien dat het heel fijn zou zijn als ze hier mooie appartementen bouwen. Ze zitten overal dichtbij en kijk eens wat een uitzicht we hier hebben. Ja, dat gun je iedereen. Ja, wat gaan jij en ik er nou van merken? Dat zij nog een jaar langer moeten wachten op dat nieuwe bureau? Nou, nog niet heel veel, want ja, of ze nou in een oud pand of nieuw pand zitten, ja, de politie doet gewoon zijn werk natuurlijk. Het is wel zo dat ze blij zullen zijn als dit helemaal af is. Dan zitten alle politieafdelingen dicht bij elkaar. En ook voor ons, als wij een keer naar het politiebureau moeten, wordt het wat makkelijker en laagdrempeliger om daar binnen te stappen. Oké, nou, nog even geduld dus. Dankjewel. Een donkere, grijze dag vandaag. Veel regen. Aan de kust was dat wat minder. Het werd 9 à 10 graden. Morgen begint droog met af en toe zon. 's Middags trekken er weer buien over.
En tot zover het weer en tot zover ook deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.